En dat gaat dan om de relay, oftewel de oorlossing. Het doel is goud. Verliezen hier helpt het Nederlands team nog zilver. Grutte verwachtings dus, maar het komt er net uit. Al liep het in het begin nog goed te gaan, maar dan komt de wissel tussen Daan Breusma en Sjenky Knecht. En dat gaat net goed. Breusma baalt er verschrikkelijk van. Breusma zakt in één keer van 1 naar 4. Hoe is het mogelijk? Wat jammer. Wat een fatale wissel bij Nederland. Ik reed op zich wel goed, alleen de wissel van Sjenky op mij die roem net echt. De eerste pikken wel, maar de laatste keer dat het echt gebeuren moest, toen roemde hij net lekker. En daar verlen we de hele tijd plakjes op. En ja, daar heb ik goud mooi verlen en we hebben nog brons, maar ja, daar ben ik helemaal niet blij mee. Trek je dat jezelf aan, nu erg? Ja, natuurlijk, nou zeker wel. Want ik heb wel het gevoel dat Stromae nou goud mist erin en ja, dat is best wel zuur. Ik ben niet heel blij mee natuurlijk. We gingen hier voor goud op de relay en als het dan niet lukt, dat is vrij kut. Toch brons, omdat er een penalty werd uitgedeeld? Ja, nee inderdaad, die had ik al gezien. Dat gebeurde volgens mij nadat ik Daan afgeduwd had, werd er verkeerde inactie van de Koreanen geplaatst en dat zag ik. Dus daar ging ik eigenlijk wel een beetje vanuit, maar ja, dat is dan schrale troost. Sjenky Knecht helle juster zilver op het 1000 meter. Sjenky! Tot de laatste meters denk je dat hij geen kans maakt. En dan kukelen er 2 omver. En dan pakt hij in elk geval zilver. De laatste rugteind probeer ik naar binnen terug te komen van 3 naar 2. En die Koreaan die blokt niet als het ware, maar dat ging net op een goede manier. En die waren uit uitslag en dat terug eindigt die gezwadden. Dat is wel een mooie opstekker. En er is ook nog een vierde plak op de 3000 meter. In het overall klassement eindigt Sjenky Knecht als 5e. 1 plak heger als Verline hier. Ja, nee, ja, het is gewoon goed. En, maar ik ben nooit zo van emoties, dus ja. Blij ben je wel? Ja, nee, zeker ben ik blij. En ik behalve van de relay, maar voor mezelf ben ik wel blij.